Mark Bruintjes 2-2 tegen DVS. Goede ploeg, maar de teleurstelling druipt eraf. Ja, nee. Als je kijkt naar vorig jaar, precies hetzelfde. 2-1 voor. Moment bij mij net als vorig jaar. Ja, daar sta ik net aan zijn linkerkant. Neemt hij goed aan, schiet hij binnen. Is gewoon zuur. Ik had het gevoel dat we hem gingen, over de steep gingen trekken namelijk. Nou, de eerste helft had ik het idee, DVS een beetje sterker eigenlijk tot de 1-1. De tweede helft had je zaakjes goed voor elkaar. Ja, op zich. De eerste helft gaven niet heel veel weg. Een schot op de paal nog. Eentje die net naast ging, maar dat was niet, vond ik niet heel gevaarlijk. DVS voetbalt wat makkelijker dan wij. Maar over het algemeen, de tweede helft waren wij qua kansen denk ik beter. Wat maakt DVS zo goed? Ja, ik denk voorin hebben ze heel veel kwaliteit lopen. Snelheid, technisch. Er komt ook nog een grote jongen erbij, hebben ze ook nog. Veel relatie op het middenveld. Links buiten, of naar binnen is vervelend. En ze voetballen makkelijk. Het is gewoon een vaardige ploeg. En nou ja, dan is de vraag 2-2. Goed meekomen, wat maakt Harkema's Boys zo goed? Ik denk dat wij qua strijd sowieso, het staat voor Harkema's Boys strijden, dat doen we altijd goed. Ik denk dat wij heel goed uit de tweede bal kunnen voetballen. We kunnen misschien ook wel meer voetballen, maar dat moet nog komen. Maar inderdaad, uit de tweede bal zijn wij goed. En is de goal van Bijwoud ziet, is fantastisch. Jari zet goed door, geweldige voorzet. Hij loopt nog goed binnen. Die goal van Henny, die afgekeurd was, een wereldgoal. En ik weet niet of het buitenspel was, maar weet je, wij komen ook altijd voetbal toe, maar dan vaak uit de tweede bal. En misschien dat is onze kracht. Uiteindelijk dus na die goal, die 2-2, of die 2-1 van Berwoud, nog ja, die goal van Henny. Niet veel later toch, die 2-2. Was er iets aan te doen? Ja, je schrijft al even, had je iets anders kunnen doen? Ja, ik sta zeg maar, die bal die wordt, doorgekopt. En ik sta net iets aan zijn, linkerkant. Dus ik moet eigenlijk iets meer naar rechts staan. En hij neemt hem echt gruwelijk aan. Hij neemt hem echt meteen naar zijn linker. Hij schiet meteen goed. Misschien had Bommel er net nog bij kunnen komen, maar is moeilijk. Dus ik moet gewoon iets meer naar zijn rechterkant staan. En misschien kan ik hem dan blokken. En dan stond hij met een grote glimlach. Het zijn de eerste twee tegendoelpunten van het jaar. Maar goed, als die pas na 4 wedstrijden komen, dat zegt ook wel iets dat het over het algemeen prima staat achterin. Nee, maar ik denk dat zijn 2 goals. Maar voor de rest hebben we niet veel kansen tegengekregen. Het staat goed. En, alleen ja, vooral het laatste moment, dan moet ik wat scherper. Misschien iedereen, maar dan moet ik neem reken mezelf aan. Moet ik wat scherper zijn. En dan, ja, nogmaals staan we hier met een glimlach. Je ook een beetje toch? Tuurlijk. Het is denk ik een van de favorieten uit DVS. En wij kunnen heel goed meekomen. Dus ik denk dat we een hele goede groep hebben.